Snuten, niezen, trainende eigen en benauwdheid. Herkenbare symptomen voor een heel soort hooikoortspatiënten op het moment. Het warme variër en de droogte van aanroende weken zorgen namelijk voor een pollenexplosie. Een vervelende cocktail van mensen die te gevoelig verbinden. Wanneer je gras begint te bloeien en het begint vrij vroeg, dan is dat raak. Verstopte neus, branden, ook niezen, het is gewoon heel vervelend. Met de halten en de noos voor of de halte bijhalte. Eigen joekje. Als ze hartstikke benauwd is en het benauwd waard, dan heb je meer last. Een soort mensen griepen naar de hooikoortsmedicatie. Bij gewondrogisten zoals daarom al legere schappen. Tabletten tegen hooikoorts en zo nodig oogdrup met neusspray. Ik neem al wat extra pilletjes, echte hooikoortspilletjes. KNO-artsen in het Sionsberg zorgen regelmatig mensen met allergieverschijnsels door hooikoorts binnenkomen. Meest helpen de gebruikelijke medicijn, maar gewoon patiënten haat sabel te pakken dat artsen ingriepende behandelmethodes kiezen. Gericht op het allergeen zelf. Dus je gaat iemand langdurig tabletjes of injecties geven tegen graspollen in dit geval, maar het kan ook voor andere allergieën. Waarbij je na een jaar of 3 tot 5 met behandelingen je lichaam eigenlijk laat wennen aan het allergeen, waardoor je vrijwel niet meer of een stuk minder reageert en dus eigenlijk je allergie niet meer hebt. In de rente zitten we meer in het bos en wat meer gras en vooral hooggras. Ja, er zijn dagen bij dat ik er echt last van heb. Terwijl het hier, het waait behoorlijk vandaag, dan heb ik er eigenlijk geen last van. Je wil net verhuizen. Nee. Nou is verhuizen misschien een te drastische maatregel. Dokter Lodder had daarom nog wel een paar tips die het voortaan passen kist als die hooikoortsklachten verminderen worst. Doe een zonnebril op, een best brede, zodat je ogen minder pollen ontvangen. Er staan hele tips over vaseline smeren op je lip of bij je neus. Gewoon omdat die de pollen wat opvangt, zodat er minder pollen in je neus komen. En voor je huis, zorg dat je zo min mogelijk pollen in huis krijgt, zodat je in ieder geval in huis niet wordt blootgesteld. Dus is er veel wind, laat dan je ramen liever dicht, zodat de pollen niet naar binnen waaien.